Welkom dames en heren. Het is de lezing voor 6 tot en met 22. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Oké. Het is een week van emotional turmoil met je moeder, met je vrouw, met een viskreef of scorpion vrouw. Ik zie verdriet voor een kreef en een scorpion man. Some sort of a geheim contractual overeenkomst. Problematic situatie geheim is hier. Mensen komen achter heleboel geheim in a corporation institution of within your family. Geheim issues in relatie, that sort of a situatie. Dus de energie van this energy is a moederfigure, is een emotionele week, oké? Ik zie de ouders, dus sommige van jullie je ouders, maar jullie hebben 23. 23 is 5, verandering kom op voor jullie maagmensen. In your house maag, informatie that come out, now recognize you that a steer person had some sort of a geheim contractual overeenkomst. Mensen recognize that a steer is niet verdriet voor een waterman en een steer. Dus some sort of a complex situatie en mensen krijgen inzicht en recognize wat gebeurt. Good news voor een Steenbok man en een Steenbok vrouw, of good news voor een Steenbok vrouw en haar partner. Mensen krijgen inzicht. Verdriet is hier. Een stier moet heleboel geld terugbetalen. Mensen recognize. En ik zie een tweelingman hoop voor some sort of a financial steun om binnen te komen. Some sort of a new start that jullie maag wil in een nieuw huis. Zoals als jullie maag dat jullie maag wil een nieuw huis kopen of zo. Ik zie dat het gaat niet door. Dus zoals als jullie maag wil een nieuw huis gaan verkopen of een nieuw huis gaan creëren. Misschien je gaat samen met je familie wil een nieuw huis kopen. Dat soort of thing. Het gaat niet lukken. Some sort of a problematic situatie met some sort of a contractual overeenkomst. Dan mensen krijgen de waarheid over wat het gespeeld. A trouble moment is here voor vriend of voor een leerman. Mensen recognize wie zijn de ouders voor een leerman. Mensen recognize dat een leerman ouders is een viskreef of scorpion. Problematic situatie misschien als je ouders leeft nog. Daar is verdriet in de familie, opa of oma. Misschien is niet goed. Op de workfloor het is wel goed, maar jullie maag gaat nou achterkomen. De stier had de waarheid niet gesproken. Verdriet is hier voor een stier. Een stier heeft problemen. Een stiervrouw heeft some sort of a problemen met mensen in authority, omdat die recognize dat een stiervrouw had de waarheid niet gesproken. Verdriet voor een scorpion en een kreef. Een scorpion en een kreefman have iets gedaan dat was niet door de bocht en have created some sort of a contractual overeenkomst, some sort of a geheim. Dit is in the house of contract, the house of the zeven house. Dus ik ken dat die creëren some sort of a contract voor iemand dat was niet gebaseerd op fighter. Mensen now recognize en ik zie een visman en zijn vrouw overkom een oneerlijk spelletje van een stiervrouw. En mensen komen achter wat de stiervrouw heeft gedaan. Mensen recognize dat een stiervrouw had some sort of a geheim contractual overeenkomst. En dat de stiervrouw geeft haar partner of een stiervrouw en haar partner leven als iemand anders. En het is nou boven water gekomen. Een huis is zoiets als jullie maken het gehoopt dat je zal een nieuw huis kopen of een nieuw huis kan huren of krijg een nieuw huis of zo, maar het gaat niet lukken. Some sort of a problematic situatie en het heeft mee te maken met een kreefman. Dus
Heel veel van jullie dat is in relatie met de Scorpion of met de Kreeft. Er is problematische situatie met jullie huwelijk. Het zit niet goed. Een onderzoek, mensen nou komen achter wat de Scorpion en de Kreeftman hebben gedaan in het verleden. En mensen krijgen inzicht en recognize een oneerlijke spelletje van deze mensen. En hoe deze mensen creëren heel veel chaos. En doordat heel veel van jullie nou krijgen inzicht en recognize hoezeer deceptive een groep van mensen zijn. Een problematische situatie voor vrienden. Heel veel van jullie moet een steenbok en een boodschatten heel veel geld even gaan terugbetalen. Mensen ook krijgen inzicht en recognize. Een geheim bij een weeskaal en een stier had some soort van geheim. En ik zie dat mensen in authority nou recognize wat is gespeeld. Informatie is nou boven water gekomen en ik zie dat jullie in deze week krijgen heel veel informatie en recognize dat mensen had een steenbok person teken gewerkt of wil jou gebruiken om chaos te maken voor een steenbok person. En het is zoiets als je recognize, ik ga dit niet doen, ik sta hiervan. Op de workfloor, heel veel van jullie krijgen inzicht over een stiervrouw. En een waterman, een vrouw, recognize wat een stiervrouw heeft gedaan. Communicatie wordt duidelijk en mensen krijgen om te weten wat een Scorpionman en een Kreeftman in het verleden heeft gedaan. En een einde, touwmoment is hier van wekens dat mensen krijgen inzicht over een familie. Okay, en deze familie is zoiets als een visman family. Is zoiets als jullie komen achter dat een visman family, misschien de vader of moeder is niet, is ziek, okay? En jullie maken een vrouw of mannen, je gaat nou recognize dat je zoon en zijn partner, je wordt dankbaar voor je zoon en je partner, omdat je recognize dat je zoon en je partner en zijn partner is echt daar voor jou. Is zoiets als die laat je niet in de steek. Dus heel veel van jullie maken vrouw dat je man is zeker. Je gaat recognize dat je kinderen en hun partner is daar voor jou. En je wordt nooit in de steek gelaten. Verdriet voor jullie maken een krijg om te weten, some soort van geheim. Een weeskaal, verdriet voor een weeskaal. Jullie maken recognize dat een weeskaal had een heleboel geheim. Mensen nou komen daarachter. Nou, wie en wat je moet uitzoeken en opletten in deze week is de energie van de duivel. Het is een contractual overeenkomst, maar this is the house van de Scorpion. En ik ken een Scorpion person op de workfloor, geen succes voor een Scorpion en een Crave person op de workfloor. Verdriet voor een Waterman person, omdat de Waterman person nou recognize dat een stier de waarheid niet gesproken. En deze Waterman person hebben verdriet over wat ze heeft gedaan tegen een steenbok. Dus er is some, als je bent in een relatie of je bent connected met een steenbok person, deze person gaat echt jou steunen en helpen, oké? Dus this is good, ook op de workfloor. Een steenbok person gaat jou steunen en helpen. Er was heel veel geheimhouding over family. En misschien over je ouders, misschien over familielid. En nou, alles is nou duidelijk. Mensen snap de connectie. Dus het is een week, dames en heren, waar heel veel van jullie gaat nou recognize dat er is een probleem. En de twee huizen is, this is een situatie in authority. Wat met mensen, verdriet voor groepen mensen, geen succes, een groepen mensen had gehoopt voor some soort van beëindiging en het gaat niet lukken, oké?
geen nieuwe start. It's like sommige van jullie wil gaan verhuizen of geboden op een house of that sort of a ding. But it's met een huis gaat niet in je voordeel, zeg maar zo, maakmensen. En zoals als jullie maakmensen willen gaan verhuizen of je hebt aangeboden of je hebt je hoger op een huis, het gaat niet lukken, oké? It is a house omdat it is in the fourth house, so waar this house is. Some sort of a new start with a house gaat niet lukken. Dus vanaf daar. Heel veel van jullie staan stevig in je schoenen, omdat jullie recognize dat een visman had een heleboel geheim. Misschien ben je getrouwd met een visman en jullie maken nou kom achter dat de visman had heel veel geheim. En nou zie je en snap je some sort of a speling. Heel veel van jullie hebben problematische situatie als een moeder met je kinderen. Sommige van jullie als je vrouw is een vis, kreef of scorpion. Some sort of a problematic situatie met de kreef. You see it. Toch dat jullie maken dat have een vrouw dat is een kreef, een scorpion of een vis. Problematic situatie. Misschien je zus of je moeder en vader have some sort of a probleem. Weet je, dat soort of a situatie. Contractual is niet een goede week aan wat contractual overeenkomsten gaan tekenen. Maak mensen, het is niet goed, oké? There is the devil in the details with a contract. Dus geen contractual overeenkomst getekend in deze week, oké? Heel veel van jullie tweeling gaat nou recognize dat heel veel van jullie gaat iets achterkomen over een tweeling. En is zo het says, jullie moeten een tweeling gaan helpen financially. Verdriet voor een tweeling en een stier. Verdriet voor een stier en een weeskalvrouw. Zeer verdriet. Het is meer stil een stiervrouw. Verdriet voor een stiervrouw. Mensen in een authority of een groep van mensen of een Aquarian. Regrets. Verdriet. Zwaar verdriet en mensen nou recognize dat de kreef had de waarheid niet gesproken en mensen hebben zo'n inzicht en recognize hoe ongezellig een situatie is uitgebonden waar heel veel chaos was creëerd en de geheim rond a contractual overeenkomst from a house, a contractual overeenkomst from a zaak, a contractual overeenkomst tussen twee zakenmannen, a contractual overeenkomst misschien je huwelijk, als je bent getrouwd met een scorpion of een weeskal, een scorpion of een vis. En weet je, de hele dingen is zo, het is ongelooflijk dat mensen krijg some sort of inzicht en recognize een zeer oneerlijk spelletje dat was creëerd en mensen recognize hoe ze is daar terecht gekomen en sommige van jullie lopen weg. Bescherm, ik zie een boodschappen, ik zie dat jullie maken recognize wie is de man voor een steenbok. Jullie mag no recognize wie is de man. Dus het is een situatie waar als je bent in een relatie met een steenbok person, sommige van jullie gaat even terug. En zo het says je wil terug naar een steenbok person en weet je, geef door dat, weet je, sorry, mijn excuses voor wat ik heb gedaan, tegen jou, oké? Omdat heel veel van jullie nou krijgen inzicht over een steenbok family, de ouders van een steenbok en de steenbok family. En mensen nou recognize, oh my god, mensen hebben geen verstand van dat soort van ding. En daarom creëren ze chaos. Heel veel van jullie gaat some sort of besluit dat je besluit om te samen kan wonen met een kreef. Je gaat het beëindigen omdat als het een kreef of een scorpion, je gaat het beëindigen, je gaat recognize misschien. Het is niet de beste oplossing om met deze persoon een huis
of zaken gaan creëren. Dus ik zie dat komt op voor jullie. Verdriet is hier voor een Scorpion man en een Crave. Mensen nou krijgen krijg heel veel informatie over wat deze twee mannen hebben gedaan. En de grote spelletje wat ze creëren met zijn zaken. Doordat ze zijn zakenman. Wat ze creëren en de chaos voor andere mensen. Dus deze week heeft mee te maken met je vrouw. Als je bent getrouwd of je moeder, dat is een visgrave of Scorpion. Of je ouders zijn ziek. Maar op de workfloor is het goed. Sommige van jullie misschien hebben verdriet dat steer gaat weg. Dat soort van situatie. Maar voor de rest, namaste.